Wil jij overal ter wereld gratis Formule 1 kijken, waar je ook bent? Met behulp van een VPN gaat je dat zeker lukken. Dus blijf kijken tot het einde en ik laat je zien hoe je dat stap voor stap kan doen. Zelfs met Nederlands commentaar. Zoals je misschien al weet, is het grootste probleem dat Formule 1 races in Nederland alleen bij bepaalde zenders en streamingdiensten worden uitgezonden. En dat ze allemaal geografische beperkingen toepassen. Bovendien is het Formule 1 kijken ook niet meer zo goedkoop als dat het ooit was. Een abonnement bij Viaplay kost je nu €13,99 per maand. En 1 jaar abonnement bij Formula 1 TV kost je €65. Maar als jij een VPN gebruikt, heb je overal en altijd ter wereld toegang tot Formule 1 kijken. Dus wat doet een VPN? Een VPN kan jouw internetverbinding omleiden naar een land waar gratis Formule 1 streams beschikbaar zijn. En als je al een VPN hebt, zal ik deze zeker hiervoor gebruiken. Maar als je die nog niet hebt, dan zou ik persoonlijk NordVPN, CyberGhost of Surfshark VPN aanraden. Want deze VPN's zijn net zo snel als de Formule 1, ze hebben heel veel servers en ze werken ook nog eens met je smart TV. Bovendien zijn deze VPN-aanbieders niet alleen betrouwbaar, maar hebben ze ook nog eens hele lage prijzen. En als jij nu de beste VPN-deals met kortingen wil krijgen, kijk dan hieronder in de omschrijving. Als jij gratis een Formule 1 race wil zien, kan dat onder andere via Servus TV, een Oostenrijkse tv-zender. En het mooie van deze tv-zender is dat het een legale stream is. Dus je kan genieten van streaming in de hoogste resolutie. Bovendien kun je hier ook meerdere races live volgen. Een andere optie die ik je ook zeker kan aanbieden is de SRF, een Zwitserse zender. En als de VPN-servers nou traag zijn in Zwitserland, dan zou je ook nog eens Formule 1 kunnen kijken via RTS in Albanië of via het Braziliaanse Band F1. Maar houd er rekening mee dat je bij die laatste dus Portugees commentaar krijgt. De links naar de meest populaire gratis zenders en hun uitzendingen vind je hieronder in de omschrijving. Laten we dan nu stap voor stap doorlopen hoe jij met behulp van een VPN toegang krijgt tot gratis Formule 1 uitzendingen. Het eerste wat je moet doen is de VPN aanschaffen. En als je er al eentje hebt, kun je deze stap overslaan. Bij de meeste VPN-providers kun je de app van een website downloaden. En in deze video laat ik jou de stappen zien met CyberGhost VPN. Je gaat dus naar de VPN-website, je klikt daarop download. En zoals je ziet kun je hier de VPN downloaden voor alle besturingssystemen. Inclusief je smart TV. In mijn geval doe ik het voor mijn Windows PC. Dus ik klik op Windows VPN en dan druk ik op de knop Download VPN. Het programma wordt veilig gedownload naar mijn harde schijf en nu klik ik op het bestand en installeer ik de VPN app. Het hele proces kost je echt minder dan een minuut. Nu open je de applicatie en voer je daar je inloggegevens in. En zodra je bent ingelogd kun je een server kiezen in hetzelfde land als waar de gratis Formule 1 streamingdienst zich bevindt. Op de CyberGhost VPN Windows app hebben ze streaming servers die speciaal voor SRF zijn geoptimaliseerd. Dus ik kies deze server en zoals je ziet ben ik binnen een paar seconden verbonden. Nu ga ik naar de browser en open ik de SRF website. Hier kun je dus live de Formule 1 stream bekijken door te klikken op live en dan ben je klaar om het te zien. Als je nou wil zien welke aankomende live sportwedstrijden er komen, druk je daar op zendingen en dan op sport. Dat is simpel toch? Wil je de uitzending nou helemaal compleet maken met Nederlands commentaar? Dan is dat ook mogelijk als je een VPN hebt. Dit kun je doen door gelijktijdig te verbinden met Grand Prix Radio. Dan krijg je het commentaar van Olaf Mol en dat is een stuk beter dan het commentaar bij Viaplay. Deze digitale radiozender is in Nederland geblokkeerd vanwege een rechtenissue. Maar vanuit het buitenland kunnen we hem wel beluisteren. Dus ook als je met een buitenlandse VPN verbonden bent. En je kan het geluid ook synchroniseren, dus iets naar voren of naar achteren zetten, om gelijktijdig te lopen met de uitzendingen van de buitenlandse tv-zenders. Als jij nou problemen krijgt met het bekijken van je stream, dan raad ik je aan om een andere VPN-server te proberen. Je kan je cache en cookies opschonen. En als dat nou nog steeds niet werkt, neem dan contact op met de VPN-client-service voor hulp. In mijn persoonlijke ervaring hebben de meeste premium VPN-providers een hele snelle live chat waarmee je direct wordt geholpen. En jongens, als je nog wat te vragen hebt aan mij over dit proces, laat dan hieronder een reactie achter. En sla op de like-knop als jij deze video nuttig vond. En wil je nou meer weten over VPN's, abonneer je dan op mijn kanaal. En dan zie ik je ook weer heel snel in de volgende video van VPN Consult.
En zoals altijd, jongens, blijf veilig online.